wellicht het nodig op staat. Hey. U krijgt meteen even een schoteltje voor, of iets voor een schotel om te laten zien hoe scherp gaan we voor de finale. En dat falen voor het team van de Waal uit Etten-Leur. Helaas de afstand van deze mannen in deze finale. Geleid op dit moment voor de Aldemakelaar Sapo. Even kijken, afstand 22,99 meter. En dat betekent dat we even wat schepwerk hebben hier op de baan. Dat we op onderdelen moeten rapen. Er is de oud ijsseboel boer weer blij mee, maar Rob en zijn team beslist niet. Dit is wel een serieuze grap, hè? Daar word je vrouw op van. Maar goed, wij gaan dan maar weer over tot de orde van de dag. Zagen wij dus Stef Buiks met 96-46 om eens eventjes zijn duimpje opsteken hierachter. Zo van, ah, ja, zit wel goed. Hij weet in elk geval dat hij een bekertje in een bosje bloem heeft. Maar wij hebben er nog twee te gaan. En dat waren ook de twee die de verste afstanden hadden in de kwalificatie. Dat is dan deze Red Bunny die aangehaakt staat. En dan hebben wij natuurlijk nog de groenlaatwijf van Henry Overeen die daar nog even fors overheen ging. Maar we weten het. Pak hier wel het juiste score op deze baan. Op het moment dat je op een bepaald punt komt, dan stuur je de meters kosten. Even tussendoor, Erik. Ik wil even